Het is een thuiswedstrijd voor de 22-jarige Tere de Jong van Verwert. De Fries waard zo'n keer Nederlands kampioen bij de jeugd en één keer zelfs deelt eerste bij het wereldkampioenschap. Tere komt uit op de onderdelen Formula en Slalom. De disciplines waarbij het vooral draait om de snelheid. En snelheid, dat kennen de service maatje dit weekend. Want het waar, dat liet haar net in de steek. Hoe binnen de omstandigheden? Ja, de omstandigheden zijn prima, zoals je misschien kennen. Het waait lekker, het bloot droeg. Er is misschien nog wat meer wind erbij, dus ja, dan kunnen we het net beter treffen. Want wat voor onderdeel komt zo aan nu? Ik kom uit voor de slalom. Het waait Joert genomen om de discipline slalom te doen. Dan hebben we ongeveer een week of 4 uur nodig. Nou, dat waait het nou, dus we kunnen nou mooi slalom en zien hoe het komt. Ik sta nu tweede in deze klasse en hopelijk kan ik die resultaten volhouden. Dit weekend wordt er surft in 3 verschillende disciplines. Formula, slalom en freestyle. Bij de eerste 2 gaat het dus om de snelheid, bij de laatste om de trucs. Het binnen 2 stilen die je net met elkaar vergelijken kunnen. En dat smiet wel dus wat discussie op. Binnen, maar ook boeten de surfrood. Want ja, wat is nou spectaculairder? Ja, dat is een goede vraag. Ik denk als het mij vraagt is, dan zeg ik slalom. Dat is zeker spectaculairder. Als het een collega van mij uit de freestyle vraagt, dan zeg die freestyle is spectaculairder. Ieder zijn eigen dingen en ik denk dat we allebei liefdevolle vinden. Beide willen dit weekend in alle gevallen goed vertien worden. Van Tere de Jong krijgen we een lietse demonstratie. Hoe het er bij de slalom en ook bij de formula onttakje. En nee, deze beelden zijn net versneld. Ik denk dat iedereen wel geboren wordt als freestyler of als slalom, maar dat klinkt een beetje raar. Maar vanaf het begin merk je al van, goh, dat vind ik leuk en daar ben ik goed in. En daarbij komt, ik ben 1,94, ik ben vrij lang. En juist toch wel dat bij freestyle het vaak wat lichtere mondjes binnen, hè. Die ben wat behendiger, die kennen wat makkelijker hoe bij. De grotere, langere jongens, man, die zitten toch vaak wel in de racewereld. Wat binnen die ambities nog binnen deze sport? Ja, dat is toch wel om Nederlands kampioen te worden in een van beide klassen. Ik vind beide heel mooi, Formula en slalom. Ik wil er ook een keuze in maken, dus ik kan net zeggen van ik wil eerst de derde worden of derde, beide eigenlijk. Dat is zeker mijn ambitie. Vorig jaar week 2 in de Formula, dus toen zie ik er dichtbij. Dat is zeker een van mijn ambities. En daarnaast probeer je internationaal met de top mee te komen. Want Nederland doet het goed. Maar zeker Polen en Frankrijk die spannen nou de kroon. En dit is toch wel eens die dat Nederland derde weer eens in de top meedoet. Voor de Jong is het dit weekend net zijn beste optreden. Hij werd derde bij de Formula en 4e bij de slalom. Nevens de Verweter namen hier en daar iets te volle risico en daar trok ieder een paar keer onderuit. Onder het materiaal had het in elk geval Netline, want Tere de Jong wordt sponsoren en beschikt daar toch over topmateriaal. Dit is een exemplaar uit Amerika, een echte Formula fin. Had ik speciaal bouwen laten. Full carbon, hoe griezelig die wordt. Maar door deze fin weet ik zeker, hier ben ik wel mede gedeeld eerste van de wereld mee worden. En onder andere zo'n eenvoudig Nederlands kampioen. En dat had deze fin me wel bedacht. Door de Huddewien was het surf-evenement dit weekend een groot succes. Voor de surfers zelfs, maar vooral ook voor het publiek.